Maar ik denk het voornaamste bewijs heb ik altijd verkondigd. Sinds ik begon te prediken op 18-jarige leeftijd heb ik het verkondigd. Iedere keer weer verkondigd. Ware bewijs van Jezus, zijn kruisdood, is ons persoonlijk leven. En onze relatie met God. We ervaren dat God bestaat. Aan veel dingen in ons leven kunnen we zien, God bestaat. Wij zien gebedsverhoringen. We zien wat God voor ons doet. We zien de blijdschap en de rust en de vrede die de Heer ons geeft bij tsunamis, bij rampen, bij andere dingen nog meer, bij turbulentie in de lucht. Geeft de Heer ons rust en vrede. Aha. Ieder kind van God is het bewijs dat Jezus Christus leeft. Dat Hij waarachtig is. Dat Hij echt aan het kruis gestorven is. En dat houden wij vast. Wat is Gods wil? Goed. Maar eerst ga ik uit het woord lezen. Ik wil lezen over de kribbe, wil ik spreken, de kribbe en het kruis. Die twee kunnen niet zonder elkaar, kribbe en kruis. We gaan naar 1 Korinthe, even zien, 1 Korinthe 15, heb ik gevonden, ja. Vers 3 en 4. 1 Korinthe 15, vers 3 en 4. De kribbe en het kruis. Maar in deze tekst die ik lees staat over het kruis. Want voor alles, hebt u gevonden? Voor alle dingen heb ik u overgegeven hetgeen ik zelf ontvangen heb. Dus Paulus praat niet theoretisch hier, is praktisch. Hem was het een feit. Hij heeft Christus in zijn aardse bediening leven niet meegemaakt. Want toen hij tot bekering kwam, was de Heer al naar de hemel. Maar toch praat hij over zijn ervaring die hij gehad heeft. En veel van ons zijn na het leven van de Heer Jezus tot bekering gekomen. Maar het leven met Christus is iets wat je leert voor je hoofd. Met een duidelijke ervaring die je ondergaat. Bewuste ontmoeting die je hebt met de levende God. En dat is heel bijzonder in het geloofsleven. De mensen van de andere kant, de occulte kant, ervaren al die dingen die ze aanvallen, dingen die op hen komen, als echt. En ze ondernemen stappen om daarmee te kunnen dealen of te kunnen leven. Maar wij hebben het licht. Jezus wordt genoemd het licht der wereld.
En het mooie van het licht der wereld, Jezus, die benoemt ons ook. Hij zegt, jullie zijn het licht der wereld. Hij bedoelt te zeggen, ik ben het licht der wereld, maar ik zit nu aan de rechterhand van de Vader. Maar jullie zijn hier op aarde en jullie zijn het licht der wereld. Laat me even doorlezen. Christus is gestorven voor onze zonden. Na de schriften, het kruis. En we gaan denken aan het kruis vandaag. Maar ook aan de kribbe. Het kruis gaan we gedenken door het heilig avondmaal te vieren. Vers 4. En hij is begraven en ten derde dagen opgewekt na de schriften. Dus eigenlijk zegt het woord hier, en dat is heel belangrijk, dat de kribbe ons doet denken aan die wonderbaarlijke komst van de Heer, geboorte van de Heer op aarde. Dat is de kribbe, wonderbaarlijk. En ik ga een paar dingen benoemen, waarin we kunnen zien hoe wonderbaarlijk het kribbe was, zijn geboorte was. En ten tweede, het kruis, niet zo'n mooi kruis als hier, hebben ze heel mooi gemaakt. Was een ruwe houten kruis, die van de heiland. Dat doet ons denken aan onze wonderbaarlijke redding. Dus geen kruis zonder kribbe. En geen kribbe zonder kruis. Dus de geboorte van de Heer Jezus doet ons in de eerste plaats denken aan het kruis. Ja. Als er geen kruis was, als hij niet voor ons gestorven was, geen Golgotha was, had niemand ooit gedacht aan zijn kribbe, aan Bethlehem. Dat zou voor de mensheid niet bestaan. Maar omdat het kruis zo levendig is in ons leven en zo'n impact heeft op onze toekomst, op ons heden en toekomst, heeft ook een impact op ons verleden. Ja. Hebben wij nu het kruis, hebben wij nu in gedachten in ons hoofd de kribbe. En vele mensen vieren feest in deze tijd. Maar vergeet niet dat wij feest kunnen vieren over zijn geboorte, zijn komst op aarde, dankzij het kruis. Als het mogelijk zou zijn, want beide zijn belangrijk, je zou één keer schatten naar belangrijkheid, zou het kruis belangrijk zijn. Zonder kruis geen kribbe. Ja. Oké. We denken aan zijn komst, omdat hij de prijs betaald heeft op Golgotha. Zij gaan denken, oh ja, hij heeft onder ons geleefd. Hij heeft geleden onder Pontius Pilatus. Hij heeft het moeilijk gehad met Herodes. En hoe zit het met zijn geboorte? Soms zie je beroemde mensen in deze wereld. En mensen zijn ook geïnteresseerd in hun geboorte. In welk land zijn zij geboren? Hoe oud zijn ze? Wanneer zijn zij geboren? Omdat ze beroemd geworden zijn en belangrijk zijn. Nou, we denken aan zijn geboorte, maar aan het kruis voor ons gestorven is. En als we dat gedenken aanvaarden, dan moeten wij ook aanvaarden dat hij onze zonden op het kruis gedragen heeft. Dus we moeten niet toestaan dat niemand, geen mens, geen buurvrouw of buurman, geen duivel, geen duivelin, ons gewoon wijsmaken dat wij nog in de zonde zijn.
We zijn niet meer in de zonde. We zijn gerechtvaardigd in God. Door het offer van Jezus Christus. Er is wonderbare kracht in het bloed van de heiland. Dan wil ik eerst praten over het kruis. En dan wil ik, als de tijd over is, eindigen bij zijn geboorte in de kribbe. Want het kruis is zo belangrijk. En daarom trachten zoveel schrijvers, archeologen en anderen zijn kruisdood te ontkrachten. Sommigen hebben dikke boeken over geschreven. Bijvoorbeeld één die ik ken. Jezus niet aan het kruis gestorven. Ze zeggen hij was schijndood. Hij was niet echt dood. Hij is niet aan het kruis gestorven. Weer andere boeken overtuigen de mens dat zijn bestaan, zijn komst, zijn lijden was een fabeltje. Ze hebben het geschreven in fabeltjeskrant. Is niet echt, Jezus. Hij is niet de Zoon van God. Weer anderen schrijven, ja, er is een Jezus geweest. Ook de Koran schrijft over Jezus. En dan staat, hij is een profeet. Hij was een profeet. Zoals hun profeet. Hij was een profeet. Ja. En ze vinden hun profeet belangrijker. Omdat hij na Jezus kwam. En heel wat andere dingen worden geschreven, worden gezegd. Om de dood, de echte dood van de Heer, aan het kruis te ontkrachten. Dat het niet waar is, niet echt is. Maar ik denk het voornaamste bewijs heb ik altijd verkondigd. Sinds ik begon te prediken op 18-jarige leeftijd, heb ik het verkondigd, iedere keer weer verkondigd. Ware bewijs van Jezus, zijn kruisdood, is ons persoonlijk leven. En onze relatie met God. We ervaren dat God bestaat. Aan veel dingen in ons leven kunnen we zien, God bestaat. Wij zien gebedsverhoringen. We zien wat God voor ons doet. We zien de blijdschap en de rust en de vrede die de Heer ons geeft bij tsunamis, bij rampen, bij andere dingen nog meer, bij turbulentie in de lucht. Geeft de Heer ons rust en vrede. Aha. Ieder kind van God is het bewijs dat Jezus Christus leeft. Dat hij waarachtig is. Dat hij echt aan het kruis gestorven is. En dat houden wij vast. Maar het is Gods wil dat Gods kinderen gebedsverhoringen hebben. We moeten leven zoals God het wil hebben. Niet onze eigen theorie gaan opbouwen over God dienen. Dit mag niet, dat is niet goed, dat is niet goed. Onze eigen godsdienst maken wij. Wij gaan voorbij aan de genade en de kracht van God. Oké? Daarom predik ik over het kruis. Zonder het kruis, zeg ik voor de tweede keer. Dat vind ik zo'n belangrijke opmerking. In al die jaren die ik het evangelie verkondig, heb ik nu pas gisteravond dit geschreven. Zonder het kruis zou niemand ooit gesproken hebben over de kribbe. Dat is heel belangrijk. Dat wij dat onthouden. En dat maakt als wij feest vieren, lekker eten. Mijn vrouw heeft mij al gezegd, ik kook normaal als elke dag. Op kerstdag, ik kook normaal. Dat betekent serpopo en antroa. Met ZM. Wat is ZM, John? Sotometi. Oh man. Zoutvlees.
Dat is heerlijk of niet? Amen. Weet je wat ook heerlijk is? M.A. Moxalesi. Ja, maar. Is ook lekker. TM voor jou, voor de Javanen. TM, wat is dat TM? Chow mein. Dat zijn heerlijke dingen, zeg. Heerlijk. Wat is RMP? RMP, rijst met pom. Oké, was even tussen haakjes, hè? Nu ga ik verder. Oké. De eerste persoon, toen de Heer op aarde was, die zijn dood aankondigde, was Johannes de Doper. Was een heel bijzondere man. Met een bijzondere menu, een bijzondere maaltijd. Een man die zich afgezonderd had. Johannes de Doper. En hij zei, zie het lam Gods, dat de zonde der wereld wegneemt. Hij zegt lam van God. Dan verkondigt hij daarmee zijn dood. Want ook in het oude verbond werd een lam geslacht. Als verzoening, het bloed als verzoening voor de mensen. En het vlees werd gegeten. Later in Johannes evangelie, in Johannes 6 sprak de Heer over zijn vlees. Wie mijn vlees niet eet, heeft geen deel aan mij. En de mensen vonden het raar. Hij heeft met die uitspraak van zijn vlees eten, heeft hij bijna de hele gemeente kwijtgeraakt. Al die mensen trokken weg. Wat zegt deze man? Hoe kunnen wij zijn vlees eten? De hele gemeente. Van duizenden mensen. In één keer. Ze trokken allemaal weg. Boos. Als ze waren. Om die uitspraak van de Heer. En toen bleven achter zijn 12 discipelen. En ze stonden keken naar hem. En de Heer keek naar hen. Eén voor één. En de Heer zei, helemaal niet nerveus. Hij zei, willen jullie ook niet weggaan? Maar hij blijft erbij. Wie mijn vlees niet eet, heeft geen deel aan mij. Je moet volledig toegewijd zijn. Helemaal de Heer tot je nemen. Tot je leven nemen. Helemaal de Heer tot je nemen. Anders heb je geen deel aan hem. Je kan niet halfjes de Heer volgen. Oké? Hij eiste dat. En toen hij zag dat zijn gemeente was helemaal weg. Iedereen weg. Moet je je voorstellen. Duizenden mensen weg. Boos. En die 12 bleven achter. Vroeg hij aan hen, wil ook jullie niet weggaan? Zij zei, nee heren, we hebben nergens te gaan. Je hebt woorden van leven. Dank u Jezus. Maar zo zie je. Het lam Gods. Zijn bloed, zijn vlees. Hij zegt het lam Gods. Dat de zonde der wereld wegneemt. De Heer heeft zich volledig gegeven. Voor 100%. Om de zonde van de mensheid weg te halen. Hij heeft de prijs betaald. De tweede persoon die over zijn dood sprak was Jezus zelf. Hij heeft de discipelen. Dat zijn leerlingen, zijn volgelingen, zijn discipelen onderwezen. De meeste mensen waren bezoekers. Die kwamen voor genezing. Die kwamen voor zegeningen. Die kwamen voor brood. En voor vis. De meeste mensen.
Maar daarna de Heer ook discipelen. En wat wij zien in onze tijd, dat wij het evangelie verkondigen en de mensen brood prediken, welvaart prediken, vis prediken, geld prediken, noem maar op. Maar de Heer zegt, maak de volken tot mijn discipelen. Tot mijn volgelingen moeten we de mensen maken. Niet tot kerkmensen die het leuk vinden om in de kerk te komen. Vooral met kersttijd. Heel leuk. Prachtige koren. Ja. Zoals Oswald Smith zei in een gedicht. Een stad met mooie kerken. Met orgels, knap en groot. En toch is alles dood. Ja. De Heer verlangt overgave. Dank u, Jezus. En zijn discipelen bleven achter. En hij begon hen te leren dat de Zoon des Mensen moest komen, moest lijden en verworpen worden. Hij leerde hen. Ze dachten hij komt om de Romeinse overheersers te verdringen. Ze waren moe om te zuchten onder de Romeinse overheersers. En ze konden niet hun God dienen zoals ze wilden. En ze hadden Jezus komt. De Messias komt. De Messias komt. Oké, dat dachten ze. Hij gaat de Romeinse overheersers verdringen. Maar de Heer zei, ik moet lijden en sterven. Het was een shock voor de jongens, voor die discipelen. Echt een shock. Dat de Heer zegt, de Zoon des Mensen moet veel lijden. En verworpen worden door al die kerkleiders. Door oudsten, door overpriesters en schriftgeleerden. En gedood worden. En na 3 dagen opstaan. Petrus dacht, wat is dit, wat is dit, wat is dit? Wat praat die man over? Hij sprak met zijn medediscipelen, gingen ze roddelen. En zeiden, wat scheelt de Heer? De Heer is niet goed bij zijn hoofd. Maar ik ga hem corrigeren, zei Petrus. En Petrus ging om de Heer te bestraffen. U kunt zo niet praten, Heer. Hij wilde zeggen, u gaat overnemen, u gaat overnemen. U gaat de Romeinen gaat u verjagen. Hoe kunt u zo praten? En de Heer keek even om. En hij bestrafte Petrus. Hij zei tegen Petrus, ga weg achter mij, Satan. Dan kan je zeggen, de Heer kon wijsheid gebruikt hebben. Dat is bijbelse wijsheid. Die mensen nu die zo verwond zijn, niet accepteren meer. Je moet altijd zoetsappig praten. Ja. Maar de Heer zei, ga weg achter mij, Satan. Je bent niet beducht op de dingen van God. Hij bestrafte hem. Maar hij onderwees hen. Waarvoor hij gekomen was. Want de mensen hadden niet door. Is dat zo erg geweest, dat toen de heiland gestorven was en naar de hemel gegaan was en de Pinkstervuur kwam, was ze toch nog niet echt bewust van het doel van Jezus' komst. Ik denk dat toen de apostel Paulus deze verborgenheden kreeg over de komst van de Heer, dat hij voor de wereld gestorven was en mensen wilden verzoenen met God. Dat is heel bijzonder. Verborgenheden, geheimenissen moet ik zeggen. Geheimenissen. Paulus heeft heel wat geheimenissen geopenbaard, gebracht. En geheimenissen, dat zijn dingen die al lang bekend waren, maar die later openbaar werden. Dat zijn geheimenissen. En een van die geheimenissen was het doel van Jezus' komst. Dat hij kwam om voor de zonde van de mensen te sterven. Dank u, Jezus. Hij werd door allen verworpen.
Hij werd door allen verlaten. Ja, maar niemand kon hem helpen de prijs te betalen. God vroeg, wie zal ik zenden? En niemand kon dat doen. Toen zei Jezus in de hemel, ik zal gaan. Zend mij, ik zal gaan. En hij kwam op aarde. Op die memorabele dag. Door een wonder kwam hij op aarde. En hij stierf voor ons aan het kruis. Hij daalde neer ter helle. Hij heeft strijd gevoerd tegen de machten van de hel. Tegen de demonen. Maar triomfantelijk wordt geprofeteerd in het woord. Hij heeft de boze overwonnen. Hij heeft de duivel ontwapend en openlijk tentoongesteld en over hem gezegevierd. En daarom geen enkel kind van God hoeft bang te zijn voor de duivel, want hij is overwonnen. Amen. De duivel bijt. De duivel valt mensen aan. Hij bijt. Maar hij heeft een kunstgebit. Zijn gebit uit zijn mond geslagen. Dank u, Jezus. Jezus leeft. Amen. Hij is waarachtig en zeer te prijzen. Hij is verworpen door de Farizeeërs en de schriftgeleerden. Hij is verworpen door Herodes, een marionet, een Joodse meneer. Een marionet van de Romeinen. Een Jood in dienst van de Romeinse overheersers. Herodes. Hij is verworpen door Pilatus. Vertegenwoordiger van de Romeinen. Hij is verloochend door Petrus. Een van zijn trouwste discipelen. Die gezegd aan de Heer, Heere, als zouden alle mensen je verlaten. Ik niet. Ik, Petrus, ga u niet verlaten. Kort daarna heeft hij de Heer 3 keer verloochend. Ik ken die mens niet. Maar moet dat een zwaar moment zijn geweest voor Christus. Dat zijn liefste dingen hem verloochend. En sinds die tijd zijn in elke kerk zijn er Petrussen. Die hun leiders verloochenen. Die hun broeders en zusters verloochenen. Sinds die tijd. Petrus. Hij heeft weer goed gemaakt met de Heer. Hij heeft tot 3 keer tot hem gesproken. Petrus. Wanneer je tot bekering komt. Hoed mijn schapen. Wijd mijn lammeren. Tot 3 keer toe. Als je tot bekering komt. Ik noem dat de tweede bekering. Want vaak komen mensen tot bekering. En denken, ik ben een keer naar voren gegaan. Maar ze hebben nog steeds van die toestand in hun leven. In hun gedachten, in hun leven. Ze liegen nog steeds zomaar. Als zij beter van worden, liegen ze gewoon. Ze hebben iets gedaan wat niet klopt. Maar ze kunnen in problemen komen als ze de waarheid vertellen. Vertellen de waarheid echt niet. Maar komen al 30 jaar in de kerk. En toch liegen ze. In elke kerk zijn er heel wat leugenaars. Oké. Die voor zichzelf gaan. Om hun eigen hartje te redden. En ze denken ja. Oké. Petrus. Hij heeft er 3 keer verloochend. Dan zei de Heer Petrus, als je tot bekering komt. Daarom moeten gelovigen zich soms weer bekeren. Soms ook bekeren van je slechte gewoonten.